In, tegen, op. Hallo? Hi, Dutchies to be. Heel leuk om jou weer te zien. Wil jij iets leren over de preposities, de voorzetsels in het Nederlands? Natuurlijk wil jij dat. In deze video ga ik jullie vertellen hoe je sommige preposities kunt gebruiken. Althans, ik laat jullie zien hoe je die kunt gebruiken. Want ik heb een paar foto's gemaakt van mezelf met mijn tafel en met mijn katten. En ik laat jullie zien hoe je sommige preposities kunt gebruiken. Dat zijn heel frequente preposities, bijvoorbeeld in of op. En de rest laat ik jullie zien. In deze video bespreek ik nog niet de preposities voor de tijd. En ook niet allemaal veel abstractere gebruiken en combinaties met werkwoorden. Nee, we gaan gewoon beginnen met de basis. Dus ga met me mee en kijk naar mijn slideshow. Hallo allemaal, dit zijn Kim en de tafel. Kim ligt op de tafel. Kim staat tussen de tafel en de kast. Kim staat naast de tafel en ook bij de tafel. Kim staat voor de tafel. Kim staat achter de tafel. Voor de tafel, achter de tafel. Kim staat tegen de muur. Het whiteboard hangt aan de muur. Tegen de muur, aan de muur. Kim staat tegenover de camera. De kaarsjes staan om de schotel. Kim ligt onder de tafel en de tafel is dus boven Kim. Tadaa! Kim is in de wc. Kim is uit de wc. In de wc, uit de wc. Dit kattensnoep is van Kim en voor de katten. Kim geeft het kattensnoep aan Veggie. Kim staat met Nala in de keuken. Kim gaat naar buiten. Kim is buiten het huis. Kim is binnen het huis. Binnen en buiten. Do you want to practice? Then go to the Teachable website, enroll in the beginner's course, and make all these wonderful tests.